Ja, dit jaar ook een primeur bij de Veldmuis, want voor mij staat jeugdprinses Esmee van de Veldmuis. Wie bijzonder is dat? Ja. Heel bijzonder of niet? Ja. Ik denk niet dat toen had zien aankomen wie ze dit gingen vragen, of wel? Nee. Nee, inderdaad. Wem had dat gedacht? Een jeugdprinses bij de Veldmuis. Fantastisch. En ook toen is de geschiedenisboek, want toen was de eerste. Klopt. Klopt. Was meteen jij gaan dat doen? Ja. Geen twijfel mogelijk. Nee. Wim Bussen, wat duizen, hoe zit ze op school? Ik ben Esmee, ik ben 11 jaar. Ik zit op school bij de Montessori en ik doe dansen. Dansen, hoe duizen dansen? Bij Basic Dance en nog bij de dansmarietjes bij de Veldmuis. Kijk, en daar vandaan loopt ze dus al langer met bij de Veldmuis. Klopt. Ja. Heel bijzonder. Dat hebben ze ook weer een hele schone sapter in de hand, zenig. Want wat stelt hij voor? Ja, gaan we metnemen vooral. Ja, maar wat stelt er voor? Laat eens zien aan de kijkers. Ja, dat is natuurlijk een veldmoes. Ja. Een veldmoes, ja, want hier zit van de veldmuis. Man. Hey, klopt. Ja, fantastisch. En dan moet ze heel goed opletten. Dan moet ze nooit kwijtraken. Ja. Ja. Ook een schoon ketting heb ze om. Nou, maar wem heb ze neven dicht staan? Dit is mijn beste vriendin Destiny, ook van dansen van de Veldmuis. En dit is Evie. Destiny, was het spannend? Ja, Weet goed geroepen werden? ja, heel erg spannend. Want? Ja, het is heel veel zenuwen, want heel veel mensen staan ook in de zaal nodig te kijken. Het is heel bijzonder, of niet, om dat een keer met te mogen maken? Ja, Dat geloof ik, want dansen dus met een groep. Hè? En nu staat je toch echt met een kleiner groepje. Helemaal in de spotlight. ja. En dicht dan, hè? Ik ben Evie. Ja, Evie, wie vindt ze het om adjudant te zijn bij Esmee? Angers. Ja, wat is er anders? Ja, ik kom zelf van een dorp en dit is dan een stad. Ja, en dan de stad Remuin. Dat is een heel bijzondere stad, of niet? Ja, Uit welk dorp komt ze? Herkenbos. Herkenbos, oh, Klein Kullen. Ja. Ja, oh, maar ook toch kennen ze de vastelavond goed vieren, hoor. Ja. En daar hebben ze volgens mij de Kultje Queen dit jaar voor het eerst. Dus ik zag al, de dames roelen de wereld deze tijd, of niet? Ja. Ja, zeker. Volgens mij werden ze toen heel goed ontvangen, of niet? Ja. Ja, schoon. Ze is toch prachtig goed. Nou, ik zou zeggen, dames, een hele schone vastelavond. En tot slot willen we nog uw gesprek horen. Dansmiddels met, dansmiddels met, dansmiddels. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw.